Ongevraagd een envelop met drugs op je mat. Het gebeurt wekelijks in onze regio. Open de post niet en bel meteen de politie, is het advies. En verder in het nieuws vandaag. Borselen praat mee over kerncentrale. En waarom krijgt Neel maar geen woonwagenplaats? Goedenavond. Een verdachte envelop op de deurmat. Retour afzender gestuurd met jouw adres op de achterkant. Je weet alleen zeker dat jij hem niet hebt verzonden en dan blijkt er later ook nog eens drugs in te zitten. Het gebeurt volgens de politie regelmatig in Zeeland. Meldingen over dit soort verdachte pakketjes krijgen we gemiddeld 1 keer in de week binnen bij de politie-eenheid Zeeland-West-Brabant. We proberen er alles aan te doen om dit te voorkomen. En dat proberen we te doen door de pakketjes die verstuurd worden zoveel mogelijk te onderscheppen en dan de verstuurder proberen aan te houden. Bij het postverdeelcentrum worden deze pakketjes eruit gehaald en wij stellen een onderzoek in. Bij mij in de studio is verslaggever Mark Rijk. En Mark, je hebt dit zelf ook meegemaakt. Hoe ging dat? Ja, zo'n soortgelijke envelop, A6-formaat, zeg maar de helft van een A4'tje. Die lag op mijn deurmat met op de voorkant een adres in Amerika. En op de achterkant stond mijn adres. En ja, dat is toch een beetje gek. Blijkbaar is het aangeboden in Amerika, maar is het teruggezonden retour afzender. Alleen ja, daar staat mijn adres op, maar ik heb het pakketje heb ik niet verstuurd. Dus ja, een beetje gek natuurlijk. En ja, dan krijg je zoiets, dan ga je ze een beetje voelen. Er zaten kartonnetjes erin, maar er zat nog wat tussen. Maar wat precies, ja, dat kon ik eigenlijk niet bedenken. Ja, je denkt natuurlijk, ja, misschien is het wel drugs. En eigenlijk bij die gedachte dacht ik van ja, ik heb nou zo'n envelop in handen. Straks komt er iemand aan de deur om zo'n envelop op te eisen. Ja, dus wat heb je gedaan? Nou, als eerste heb ik deze envelop... Ik ben naar de dichtstbijzijnde prullenbak buiten gegaan. En ik heb die envelop daarin gegooid. Ik dacht, nou, daar ben ik in ieder geval vanaf. Toen heb ik de politie gebeld. En ja, die stonden eigenlijk binnen een hele korte tijd al in de prullenbak te vissen... om die envelop eruit te halen. En daarna hebben ze met mij gezocht. En... ja, wat een beetje gek is, dan krijg je hele gekke vragen. Van ja, weet u het zeker dat u die envelop niet heeft verstuurd? Of kan iemand anders het voor u hebben gedaan? Maar bijvoorbeeld ook, heeft u vijanden? Ja, dat vond ik toch een beetje gek. Maar ja, ik heb toch niks te verbergen bij de politie. Dus ja, ik dacht, kom maar op. Ja, maar het is natuurlijk wel gek, hè? Je vraagt je natuurlijk ook een beetje af, waarom zouden criminelen dit dan doen? Nou ja, blijkbaar is het heel makkelijk om online drugs te bestellen en dan toch ja, bij je te laten bezorgen. En dat zegt ook de politie Zeeland-West-Brabant. Om dat pakketje door de douane te krijgen, moet de criminelen aan de achterkant er een postcode en een huisnummer op zetten, dus een afzender. Mocht nou in het buitenland het pakketje niet aankomen, dan wordt dat pakketje weer teruggestuurd naar de afzender. In dit geval dus zomaar iemand die zijn postcode en huisnummer achter op het pakketje staat. Die krijgt dan een pakketje in de bus wat hij niet besteld heeft en wat hij ook niet verwacht, maar wel drugs in zit. Ja, waar wel drugs in zit. Was dat bij jou eigenlijk ook het geval? Ja, ik heb bevestiging gekregen inderdaad. Er zat harddrugs in, dus ja, het voorgevoel wat je meteen al hebt, dat klopte. Ja, goed, nu is het achter de rug. Ja, wat voor gevoel blijft er dan toch bij jou hangen na deze kwestie? Nou, dat vooral criminelen gewoon je adres ook kunnen gebruiken. Dus ja, dat ze beschikken over jouw adresgegevens, dat vond ik al als eerste een slecht gevoel. En ja, waar ik ook over dacht, tegenwoordig heb je AirTags. Dat zijn, moet ik even uitleggen, die zijn hartstikke makkelijk wanneer je bijvoorbeeld op vliegreis gaat. Die doe je in je koffer. Is je koffer dan kwijt, dan kan je via een app precies zien waar die AirTag of waar die koffer dan is, via die AirTag. Maar ja, zo'n AirTag past ook in zo'n envelop. Daar zit drugs in. Als die bij mij op mijn keukentafel ligt, dan weten misschien wel andere mensen van ja, dat er drugs in mijn huis is. Ik moet er niet over denken wat er dan eventueel zou kunnen gebeuren. Nou, de politie heeft in ieder geval, heb ik contact mee gehad en die hebben wel gezegd van het gaat om een kleine hoeveelheid, wees gerust, daar hoef je niet helemaal bang voor te zijn. Maar toch, ja, het gevoel wat ik eraan over heb gehouden is niet fijn. Ik kan me voorstellen, Mark. Dankjewel. De Borselen voorwaardengroep van 100 willekeurig gekozen borselaren stond voor het eerst oog in oog met de man die in hun gemeente 2 nieuwe kerncentrales wil bouwen, Rob Jetten. En ze hadden flink wat vragen voor de minister van Klimaat en Energie. Graag wil ik minister Rob Jetten vragen om naar voren te komen. Dank. En dan applaus.
Ja, dank u wel, burgemeester. Er was een klein duwtje nodig van burgemeester Dijksterhuis voor een applaus voor minister Rob Jetten van de 100 Borselenaren die de Borselse voorwaardengroep gaan vormen. Het kabinet ziet Borselen als voorkeurslocatie voor 2 nieuwe kerncentrales en wil de inwoners daarbij voorwaarden laten opstellen. Een aantal van hen mochten vragen stellen. Waarom doet u vooralsnog niks met deze uitslag? Kunt u ons garanderen dat wij gewoon prettig en gewoon normaal kunnen blijven wonen in ons dorp? Wat zou uw belangrijkste voorwaarde zijn mocht u zelf bewoner zijn van de gemeente Borselen? Ik heb net beloofd aan de zaal dat ik aan het eind van het jaar ook zelf weer terugkom om dan het advies in ontvangst te nemen. Daar ga ik natuurlijk heel goed naar luisteren en als dat eigenlijk ronduit negatief is, ja, dan is dat ook een werkelijkheid waar het kabinet wat mee zal moeten op dat moment. Na het gesprek met de minister ging de Borselse voorwaardengroep aan de slag. Ook de jeugd doet mee. Ik zat gelijk met allerlei leeftijdsgroepen, wat ik echt wel heel leuk vond om te zien. En voor de rest ook wel vrienden die zich aan hadden gemeld. En dat vond ik wel gewoon interessant te zien dat die dat ook interessant vonden. Denk jij dat jullie eruit komen? Ik denk het wel. Maar ik denk wel dat er veel sterke meningen aanwezig zijn. Maar ik denk dat dat ook wel goed komt met de volgende bijeenkomsten. En dat zijn er nog 4 dit jaar. Daarna moeten de voorwaarden aan het kabinet aangeboden worden. Alle campagnes ten spijt lopen nog altijd honden los in de Zeeuwse natuur waar dat niet mag. Zoals hier in de boswachterij Westerschouwen. Ja, ik word er best wel een beetje pissig over. Want ik denk van, goh, hoe moeilijk is het? We hebben hier een prachtig natuurgebied. Je kan hier heel veel. We hebben ook losloopgebieden. Ga daar lekker los met je hond. Maar waar de hond aan de lijn moet, doe hem gewoon aan de lijn. Loslopende honden jagen reeën en herten op en bijten ze soms zelfs dood. En vaak loopt dat wel goed af. Maar soms gebeurt het ook dat zo'n ree opengescheurd wordt. Of dat er een ree of een damhert zich te pletten loopt tegen een raster. Of daarin blijft hangen. En dat zijn hele trieste dingen om mee te maken. Naast de boswachters worden er ook boa's ingezet die boetes uit gaan delen. De buurtsuper in Borselen wil een doorstart maken. De huidige winkel gaat per 1 juli dicht en de dorpsraad probeert nu voldoende vrijwilligers te vinden om de winkel toch open te houden. We denken dat het nodig is voor het dorp en dat er behoefte aan is voor het dorp om een doorstart te maken. Dus daarom pakken we de handschoen op. Door gebruik te maken van vrijwilligers zijn er geen personeelskosten en de vaste lasten moeten betaald worden door de winkelverkoop en donaties. De supermarkt krijgt een belangrijke rol in het dorp. Een koffiehoekje en eventueel wat hulp bij computervragen of bij bankzaken of zo zou ik zeggen. Dat wat mensen de een de ander helpt. De nieuwe buurtsuper hoopt half juli de deuren te openen. Al meer dan 4 jaar wacht Neel van Poppel uit Schoondijken op een beslissing van de gemeente Sluis of hij bij zijn ouders op het woonwagenkamp in het dorp mag gaan wonen. Volgens de regels heeft hij recht op een plek op het kamp, maar Sluis blijft de beslissing maar uitstellen. Dit is het woonwagenkamp in Schoondijken. Het kamp werd in 2007 aangelegd met plek voor 6 standplaatsen. Maar tot vandaag staan er maar 3 wagens op het terrein en dat terwijl de wachtlijst voor een plekje op het kamp oploopt. Tot grote frustratie van Neel van Poppel, die graag bij zijn ouders wil staan. Ja, hier op deze plek zouden die 3 plaatsen bij komen, zeg maar. Ongeveer waar je daar paaltjes ziet staan. En dan daarheen, hierheen en hierheen. Door het jarenlange gemeentelijke uitsterfbeleid was het de bedoeling dat er geen woonwagens meer bijgebouwd zouden worden. Maar sinds 2018 is dat uitsterfbeleid bij de wet verboden. Voor Van Poppel goed nieuws. De gemeente Sluis beloofde aan de slag te gaan en Van Poppel verkocht zijn huis. Dus ik heb toen gelijk contact opgenomen met de gemeente Sluis. Om te zeggen van luister, zo en zo zit het, ik heb mijn woning verkocht, hoe staat het ervoor? Want er is nog geen verandering. En toen kreeg ik eigenlijk te horen van, ja, maar je moet eigenlijk je oude schoenen niet weggooien voordat je nieuwe hebt. Ze beloven elke keer wat en uiteindelijk kom je op hetzelfde verhaal neer. We zijn ermee bezig. Een tijdje stond Van Poppel met een caravan op het terrein. Omdat dat met 4 kinderen ook niet te doen is qua ruimte, zeg maar. Heb ik er eigenlijk een beetje werk van gemaakt bij Woongoed, zodat ik toch snel in een woning kon. En ja, daar zit ik nu eigenlijk nog. Met vrij veel tegenzin, moet ik zeggen. Volgens het woonwagenbeleid heeft Van Poppel in principe gewoon recht op een plek op het woonwagenkamp. Datzelfde beleid schrijft voor dat een woningzoekende
binnen een redelijke termijn een plaats moet kunnen realiseren. Ruim 4,5 jaar klinkt niet als een redelijke termijn. Ja, eigenlijk in januari hadden wij via onze advocaat laatst contact met de advocaat van de gemeente. En toen hebben ze gezegd, eind maart komen wij met meer duidelijkheid. Dus toen hebben wij begin april weer contact opgenomen. Maar uiteindelijk kwam daar weer niks uit. Ja, het enige, we zijn ermee bezig. En dat was het. We hadden graag een wethouder uit laten leggen waarom het nu zo lang duurt voordat Neel van Poppel duidelijkheid heeft. Maar de gemeente Sluis wil niet op camera reageren en laat schriftelijk weten ook niet op een individueel geval in te willen gaan. Dat is typerend voor de hele zaak, zegt Neel van Poppel. En hij krijgt dan ook het laatste woord. Waarom kan het op andere plekken wel? Of waarom kan het wel zo makkelijk? En hier duurt het al jaren, zeg maar, voor 3 plaatsen te realiseren. Dus ja, moedeloos is wel een goed woord, ja. Hogeschool HZ gaat onderzoek doen naar wat de proef met gratis kinderopvang in Zeeuws-Vlaanderen de regio oplevert. De kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen wil met de resultaten dan richting Den Haag. Ze hopen dat het helpt om het kabinet te overtuigen van het doorgaan met de proef, nu het invoeren van gratis kinderopvang in het hele land is uitgesteld. Ik denk in deze tijden dat het voor iedereen niet even financieel makkelijk is. Ik denk dat het heel belangrijk is dat dat juist wel doorgaat. Ik kom zelf uit Filipijnen en ik merk daar dat heel veel mensen daardoor geneigd zijn om naar België te gaan. Zeker voor ouders die het minder te besteden hebben, dat zij in ieder geval de mogelijkheid hebben om te blijven werken en niet voor de kinderen thuis te hoeven zijn om meer te kunnen verdienen. Niet in 2025, maar pas in 2027 landelijk gratis kinderopvang. Extra zuur voor Zeeuws-Vlaanderen. Daar loopt nu een jaar in 3 grensplaatsen een proef met die gratis opvang. Bedoeld om de concurrentie aan te gaan met Vlaanderen. Daar gaan kinderen vanaf 2,5 jaar gratis naar school. Met onze pilots van de startgroepen en de gratis opvang houden wij heel veel kinderen, bieden wij opvang en onderwijs hier aan de Nederlandse kant. Dat is heel erg belangrijk, vinden wij voor de kinderen, maar ook voor de leefbaarheid van de streek en voor het in stand houden van de voorzieningen. Door de proef zitten er nu 130 kinderen op de opvang. Een stijging van ruim 70%. Dat wordt betaald door de regio zelf en uit allerlei potjes. Ze hadden er natuurlijk op gehoopt en eigenlijk ook op gerekend dat per 2025 de kinderopvang gratis zou worden. En nu dat niet gebeurt, komt er een fikse lobby vanuit hier op gang richting Den Haag. Want, zeggen ze hier, ook in Den Haag hebben ze er veel aan om te weten wat de gevolgen zijn van gratis kinderopvang. Zeeuws-Vlaanderen kan dé proeftuin worden voor heel Nederland. En daarom is de Hogeschool Zeeland ingeschakeld. Die gaat onderzoeken wat de effecten van gratis opvang zijn. Ja, vragen die er eigenlijk zijn in Den Haag. Van hoe doe je dat nou met medewerkers? Hoe doe je dat met opleiden? Heb je voldoende ruimte? Daar lopen wij ook tegenaan. Wij geven ook aan, gebruik ons. Wij zijn een proeftuin, wij doen dit al een jaar. We hebben hele mooie resultaten en we hebben ook heel veel resultaten die heel erg interessant zijn. Die weliswaar een kleine proef in Zeeuws-Vlaanderen, maar die je zeker ook voor de rest van Nederland kunt gebruiken. Het eerste deel van het onderzoek is in september klaar. Opnieuw een vrijwel onbewolkte dag. Zonnig was het ook vandaag met een matige noordoostenwind. Wolken die kwamen vandaag eigenlijk alleen maar uit de stoomlocomotief. Morgen dan is er ook veel zon, vooral aan zee wat bewolking en ook in het oosten kunnen een paar wolkenvelden voorkomen. Donderdag komt er een graadje bij in de temperatuur en vrijdag wordt het gemiddeld zelfs 24 graden. In onze app aandacht voor Marco de Vries uit Sint-Jan Steen, die het Open Nederlands Kampioenschap Bierbrouwen voor amateurs heeft gewonnen. Je staat even met hartkloppingen op het moment. En ja, ik vond het wel heel erg spannend. Als je dan die allereerst in klasse als eerste wordt uitgeroepen, ja, dan de rest vang je niet heel veel meer op, zeg maar. Dat is toch wel een hele grote eer. Marco de Vries, proost op je kampioenschap. Ja, dankjewel. Proost. Zijn hele verhaal dus in onze app en natuurlijk ook op onze site, net als al het andere Zeeuwse nieuws. En daarmee zit het er weer op voor vandaag. Ik wens u voor nu nog een hele fijne dinsdagavond.